aanroende nacht waren het roezig. Van de morgen begon het maar striemen in waar, stormig en flink wat rein. En van de middag kwam de zin er meer bij. Bleven het wel wat roezig, maar dan kun je uitwaaien en dan kun je boeten hebben. Want dan kun je er even op uit. Nog een enkele bui. En dan joen en vannacht er komt toch weer meer bewolking. Wat rein, let er een paar buien en een paar opklaringsbuurs. Temperaturen zullen bij de size of the zon graden in. In het kust- en waardgebied nu die wind het waaien uit het westen naar het zuidwesten waaien. Verderop de provincie, het loon in steeds maar, dan krijg je misschien een krijg 5. En dan in buien komen ze op windsteden. Morgen, dan maar toch wel even wat zinnen bij u. Ja, ik denk dat wij de meeste zinnen van Nederland hebben. En we gaan een aantal buien en buikers. Sommige buien komen ze op windsteden. En de temperatuur zullen bij de 9 of de 10 graden heen. En de wind nog altijd in west-zuidwest. Nog altijd in het kust- en waardgebied. Het krijgt zuid zon. En verderop de provincie matig en vrij krachtig. Wel die waarschuwing van windsteden in buien. Maar dan op naar de joen en de nacht. Dan komen die eerste buien komen ze op tonger en hagel. En dus wordt het kouder. Op Manje. En ik had uit Fruitjoch heb ik een temperatuur staan om het bij de 6 graden heen. Buien komen ze op hagel en weer te sneeuw. En staan gewoon op Sinterklaasdag wordt het winterser. Maar die buien hield ik van de joentijd. En verder een stevige wind. Hè. En zorgen we dan naar Tieze en Waanse. Tieze, ik nog een korte dag, 3 of 4 graden. Buien, maar weer te sneeuw, maar hagel. En dan zetten we terug naar de Waanse. En dan hebben we het ruimwetter weer. En dan rint die temperatuur op naar zo'n 9 graden. Zo is het, wisselvallig. En we maken manje, maar weer even in het waarsje.